hele goede middag iedereen. Het is vandaag maandag, een nieuwe start van de week. Ik zit in de auto, ik heb even boodschapjes gedaan, want ik ga straks even mijn moeder koken. Ik ben aan het verschilferen mijn huid. Ik ben ook zeg maar ongesteld, dus echt mijn huid is niet op zijn allerbest vandaag. Ik ga mijn wondermasker even meenemen straks. Want ik ga morgen naar Suriname met Soef, want hij heeft daar een show en ik ga met hem mee. Dus dat wordt ook de allereerste keer dat ik Suriname ga zien en we blijven daar tot zaterdag. Dus ik moet een paar spulletjes even inpakken. Maar goed, ik moet nu wel een paar dingetjes doen. Maar ik ga me eerst even omkleden, want ik heb ook niet echt heel veel zin om dit aan te houden, dus... Ik zie jullie zo, want ik ben best wel lang wakker al. En ik ben al heel de dag in de weer. Goedemorgen iedereen. Ik ben momenteel in Haarlem. Ik moet eigenlijk nu naar Amsterdam. Maar ik ben op zoek naar een paar sokken van mij. En I don't know where those are. Maar ik ben even in paniek. Maar moment, ik kom zo bij jullie. Want ik moet echt haast maken. Ik heb even een ander shirt aangedaan. Ik ben hier verbrand van Dubai. En nou heb ik heel mijn neus opengekrapt en ik ben niet meer aan het vervellen. De zon schijnt echt in mijn oog. En dit is echt mijn wondermiddel. Dus ik ga dit nu op mijn neus smeren. Omdat, zie je dat rode? Ik heb hem helemaal opengekrapt. En dit prikt nu zo erg. Maar goed, ik ga even mijn schoenen aandoen. En dan moet ik in de auto richting Amsterdam. En ik moet dit uitsmeren en doet zoveel pijn. Oké, alles is gelukt. Ik zit in de auto. Het is super, super lekker weer. Dus dan ben je ook meteen een vrolijk mens. Ik ben nu onderweg naar Amsterdam. Want ik ga heel snel een paar dingetjes doen. Ik moet ook nog een koffer ophalen. Ik moet langs huis rijden. Dus ik heb best wel een waslijst. Ik moet ook even langs kantoor. Want het is zo lekker weer, mensen. Oh, ik ken al het feel met mezelf. En ik wil ook eigenlijk nog het liefst naar de kapper, want ik wil mijn haar heel graag knippen. Niet kort, maar gewoon de puntjes. Dus ik ga er even voor zorgen dat ik al mijn shit in orde heb. En ik moet even een koffertje ophalen bij Jasmin. Want morgen ga ik naar Suriname. Want Soep heeft daar een optreden en ik ga mee. En het is de allereerste keer dat ik in Suriname ben. En ik moet wel eerlijk zeggen dat ik heel nieuwsgierig ben hoe dat eruit ziet. Want ik heb een paar vriendinnetjes die Surinaams zijn. Dus het is best wel leuk dat ik dat mee kan. Oké, mensen, ik heb zojuist mijn nageltjes gedaan. En ik heb op mijn voeten... Je ziet het niet heel goed. Ik ga even in het licht staan. Dit is de kleur en ik heb op mijn voeten dezelfde kleur gedaan. Maar ik vind het wel heel schattig. En ik ben nu even bij label 153. En voor iedereen die deze panty heel mooi vond. As you can tell. Het is letterlijk exact hetzelfde als mijn Fendi panty. Dus people... Ik snap als je geen 180 euro uit wil geven. Want dit, als ik dit had geweten, had ik dit ook gedaan. Maar ik was weer zo gierig. En later zag ik een passier. Maar het is echt bon kwaliteit. En deze vind ik ook echt heel leuk. Deze is zo cute. Dit is de Dior Atelier shirt. I like it. Ik heb deze in Dubai gehaald, maar het is echt exact dezelfde. Hoe ik hier ernaar kijk. Zo, dit is ook echt een aanrader. En obviously, my favorite spijkerbroeken. Al mijn spijkerbroeken die ik ooit in een vlog aan heb gehad, die komen allemaal hier vandaan. Ik draag al weinig broeken, maar degene die ik draag, zijn wel echt super. En deze kleur vind ik ook echt heel mooi. Ik vind het ook heel mooi dat ze van beneden heel smal vallen. En deze is er ook in het wit. I like it. De witte heb ik niet. Misschien neem ik die witte wel gewoon van hier mee. But it's very pretty. Nou, ze hebben ook zwart. Ik denk ik laat meteen even zien wat er allemaal is in mijn vlog. Oké, ik zit op de stoel bij Haircut en ik kwam eigenlijk om mijn haar te feunen. En toen hebben we besloten om mijn haar te feunen. Dus we gaan het gewoon stapsgewijs oplichten. In plaats van dat ik in één keer iets doe en dan spijt heb. En dan de volgende dag weer zijn hoe ik het nu kon maken. Hebben jullie dat? Inshallah. Inshallah. Tot zover. Oké, guys. Voor jullie is dit niet licht. Voor ons is dit stapsgewijs licht gaan voor mijn doen. Want we hebben het echt met de laagste peroxide hebben we het gedaan. Zodat ik wil mijn haar niet beschadigen. Ik ben daar gewoon adamant op tegen. En ik doe dat gewoon niet. Dus
We hebben een beetje mijn haar geknipt. En we gaan nu geleidelijk ietsjes lichter. Want ik wil een beetje dat taupe-achtige. Dus niet dat hele zwarte, zware. Want ik heb donkere wenkbrauwen. Ik heb een redelijk grote neus. Ik heb grote ogen. En dat geeft best wel snel een strenge uitstraling. En daar willen we niet voor gaan. Dit is echt een fave song van Drake. Rule number one to be a boss ass bitch. Never let a clown nigga try to play you. If he play you, then rule number two. Fuck his best friends and make them yes men. Goedemorgen, wij zitten in een auto. Oké, cool man. Ja, laat me. En ik vind de kleurencombinatie ook heel mooi. Dus ik ga deze nu drinken en we gaan nu weer verder rijden. Oké, guys, we hebben net bij Blauwgroen gegeten. We zitten nu in het hotel. Ik heb me heel snel even omgekleed. Ik heb mijn pyjama alvast klaargelegd. Want dat ga ik straks aandoen. Maar we gaan nu de boulevard oplopen. En ik dacht, het is hier zo warm. Ik doe gewoon een short aan en een oversized shirt. En dan ga ik nu naar buiten. Ik heb geen make-up op. Ik ga zo toch lekker douchen en dan gelijk slapen. Want ik ben super moe. Maar het is nu pas 9:30 hier. En als ik nu ga slapen is het echt te vroeg. Dus we gaan met z'n allen even lopen. Goedemorgen, Frank. Gisteren waren we met Niels. En ik ben gaan slapen. En ik ben wakker. En nu gaan we even een bakje eten. Dankjewel. Mag ik alsjeblieft die menukaart? Super, super sinds gisteren. Dankjewel. Oké, ik heb een broodje met ei en een broodje tonijn besteld en dit ga ik nu eten. Oké, mensen, lopen nu dus door de binnenstad en het is hier echt. Alles is dicht, want het is een nationale feestdag of zo vandaag. Maar ik zie het in McDonald's en het is echt zo anders dan Nederland. Maar het is zo rustig. Ik ben weer in mijn kamer. Ik ben zo belachelijk moe. Het is zo warm hier. Toen we wakker werden, regende het nog toen we gaan ontbijten. Toen klaarde het weer alweer op. En nu is het zo warm weer. We hebben net zeg maar een rondje door de stad gedaan. Maar alles is dicht in verband met de Pagwa. Als ik het goed uitspreek. Feestdagen. En Soef moet zo meteen op een festival optreden. En daarom zijn we hier en we vliegen morgen alweer terug. Dus het is eigenlijk een heel kort tripje Suriname. Maar ik vind het wel heel leuk om hier te zijn geweest. Want ik denk niet dat ik uit mezelf hier naartoe zou komen. En het is wel leuk om het gezien te hebben. En ook een ervaring rijker te zijn. Ik ga me nu omkleden. Want we dachten eerst dat we niet zouden zwemmen. Iedereen is zich nu aan het omkleden en dan zie ik iedereen zo bij het zwembad. Gelukkig is Madonna er ook. De DJ van Soef, dan ben ik niet het enige meisje. Oké, laat me dat maar doen. Je wordt ook zo moe met dit weer. Je wordt gewoon echt suf ervan. Mijn neus is nog steeds, ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar aan het vervellen. En ik ben elke keer aan het pulken en dan wordt het weer rood en dan gaat het weer schilferen. En dan is het een vicieuze cirkel waar ik niet uit kan. Maar goed, ik ga nu wel echt even opstaan.
Oké, mensen, ik heb net even bij het zwembad gelegen. En wij gaan nu met z'n allen sporten. Wat zeg je? Dus dat wordt echt leuk. Oké, ik ga hier benen doen. En de rest is daar even kracht aan het doen. En hier is het super warm, dus het voelt echt aan als hete yoga. Maar ik ga even binnen. Sabes bem qual é a minha função? Esta noite eu e tu não há colchão. Pode ser no sofá ou no chão. Onde tu quiseres vai meu coração. Cuidado comigo quando estou contigo. Fico por sorrir. Ik ga weer hier bij Blauwgrond iets eten. Ik ga vanavond iets anders eten. Ik heb gewoon een normale bami. En dan met kip spiesjes. En bakkabana. Maar hun saté saus hier is echt heel heet. En ik hou er eigenlijk niet van. Maar ik vind het tegelijkertijd ook weer heel lekker. Oké, we hebben net gegeten. Wow, Blauwgrond. Ik heb net gesport. En de bovenkant van mijn benen zit er helemaal op. Dus ik heb echt fucking veel pijn. En wij gaan nu naar het hotel om daar even uit te rusten. Want vanavond is de show van Soef. Deze kenner, deze heeft geen introductie nodig. Laten we gewoon die beat starten, DJ. Bitches willen pakken, maar wat fokken ze? Ja, maar fokken ze? Ik heb geen fokken ze. Ik ben in de buurt. Ga niet eens te veel praten. Ik heb precies dezelfde ontbijt als gisteren. Wij hebben net ontbeten. Ik heb even heel snel ingepakt en gedoucht. Even iets heel snel aangedaan. Want we vliegen straks weer terug. Naar Nederland. En deze lollies zijn echt heel vies. En ik denk elke keer dat er kauwgom in zit. En ik word elke keer geblest. De mall hier gegaan en ik heb een snel even een outfit gehaald voor in het vliegtuig, want ik had geen kleding meer en ik wil dit niet aanhouden. En we gaan nu roti eten, want ik wou op mijn verzoek wouden we roti gaan eten en we gaan het, ik weet niet hoe ik het moet uitspreken, maar we gaan hier roti eten. Wij zijn nu op het vliegtuig. We hebben net ingecheckt en onze boarding pass opgehaald. En we gaan nu eventjes nuggets en frietjes eten. En dan superleuk, een hele leuke ervaring. Het was mijn allereerste keer en het was ook even anders dan de reizen die ik voorheen heb gehad. Maar ik ben nu in Haarlem. Ik ga zo naar Rotterdam. Ik ga de vlog even afsluiten. Vergeet je alsjeblieft niet te abonneren op mijn kanaal. Laat een blauw duimpje omhoog achter en ik hoop dat jullie het een leuke vlog vonden. Doei!